En nou ja, goed, dus nu is af en toe in de wagen komen en als de wagen dan voorbij komt, dan is dat natuurlijk ook wel erg chic om te zien. Maar het is niet alleen maar wagen, ik denk ook dat dat erg goed is. Wat een leven komt eruit. Ja, dames en heren, misschien had je er al gemist, maar ze is er weer, want elk jaar is er weer het knoevelbeerke van Maastricht. Wil ze me weer even knoevelen? Als ze een knoevelke van het knoevelbeerke van Maastricht hebt gehad, dan pas kan de echte vastelovend beginnen. Ja, absoluut. Dikke Schans Maastricht, die daar knoevelen. Dikke Schans Maastricht, die daar knoevelen. De meeste lui wel, ja. Iedereen die wil, krijgt een knoevel van mij. Goed zo. Dus opletten, hè. Het knoevelbeerke van Maastricht. Ja. Nou Patrick, ik geloof dat we dat knoevelke dadelijk ook nog wel willen. We zien hier de mammoeters komen onder een hele helle toeter. Met prins Fred de Nierse. Ongelooflijk, wat een leven. Carnavalsvereniging de mammoeters dus. En ze komen uit Pottenberg. Met het liefleed van Hooglustigheid geloof ik een beetje een tweede liefleed. Seks met de kale. Maar nu toevallig dat Frans Buitenleen nu eigenlijk al weg is geloof ik. Ja, die is in één keer niet meer te vinden. Dit is een liedje dat gaat over de vriendelijkheid van lui die niet zoveel horen. Het is te veel leven om dit te huren van Patty. Vooral de Lugeren willen wat huren, maar het leven is echt te hel, Patrick. Ze staat heel gezellig op de wagen, maar jij niet. Ja, dat is ook een van die dingen, Patrick, dat moest ik ook ervaren hebben als uitprins van Maastricht. Iedereen wil getvaardig. Iedereen wil getvaardig en iedereen wil met ik op de foto. Ik geloof dat ik tegen de 100.000 foto's hoe ergens opstond als hooglustigheid. Met een kind, met een man, met een pap. Dat is geweldig. En nu, na 2 jaar, huur ze nog altijd van, weet ze nog dat ik met die op de foto ben geweest? En dan zeg ik altijd ja, maar dan moet ik altijd heel hard denken hoe dat was. Maar het is geweldig.